allemaal bij de sprintreview voor het grondwaterdomein. We hebben anderhalf uur staan voor de sessie van vandaag. Verwachting van mijzelf en Erik is dat we het vermoedelijk wel in een uur af kunnen. Maar het betekent ook dat we net wat meer lucht hebben als er ergens een uitgebreide discussie is. Dus dat is op zich prettig. De agenda voor vandaag. Welkom en even een korte blik op de openstaande acties. Dan gaan we het even kort hebben over de opdeling van sprintreviews. Want we hebben de sprintreview gesplitst. Vandaag staan er een aantal onderwerpen op de agenda. En dinsdag hebben we er nog één voor een aantal aanvullende onderwerpen. Omdat onze inschatting was dat alle onderwerpen in anderhalf uur behandelen echt niet ging lukken. Dus daar hebben we net iets meer ruimte mee. We gaan het hebben over grondwater samenstellingsonderzoek, oftewel GAR, in relatie met SIKB-standaarden. Daar hebben we twee dingen te bespreken. Dan gaan we het hebben over grondwater monitoring net en de acties die we tot nu toe hebben gedaan om brondocumenten uit te werken, dat soort dingen. En ik zal nog een vooruitblik geven naar wat de volgende sprint staat te gebeuren. De acties. Eerste is onderzoek of milieuhygiëne monitoring net een op vrijwillige basis in de broken. Voor degenen die alle sprintreviews volgen, de vorige sprintreview had ik al de vraag beantwoord. Zijn deze monitoring net binnen of buitenscoop van de bro? En ze zijn buitenscoop van de bro. Ik heb nog geen bevestiging van de jurist van het programmabureau, dus ik laat deze actie nog even openstaan. Maar mijn voorlopige conclusie is dat vrijwillig aanleveren niet kan, omdat echt milieuhygiëne expliciet buiten scope is gezet van het bureau. En je ook niet het wettelijk kader kan aangeven bij grondwatermonitoring netten van de milieu, de wetten die wij afkorten tot milieuhygiëne. Oftewel, je kan niet goed het monitoringdoel aangeven. Dus mijn voorlopige antwoord is vrijwillig aanleveren kan niet. Totdat een eventuele tranche 5 is geweest waarin milieuhygiëne is toegevoegd. Maar ik check het nog even met jurist. Dus ik laat deze actie nog even openstaan. Nou, dan het volgende actiepunt. Het beoordelen van kenmerken en kengegevens bij uitgifte in samenhang. Erik, daar hadden we terugkoppeling van iedereen gevraagd, hetgeen wij daarover hadden gepresenteerd volgens mij. Klopt, volgens sprintreview heb ik kort doorgenomen wat Anita had gedeeld. Anita was toen niet aanwezig vanwege verlof, maar met de toen aanwezigen hebben we dat gedeeld. Met daarbij de vraag, dat als jullie daar toevoegingen of suggesties hebben om kengegevens dan wel selectiekenmerken uit te breiden of anders te maken om dat bij ons aan te dragen. We hebben daar geen reacties op gehad. We hebben daar overigens ook deze sprint verder niet aan doorgewerkt, maar in ieder geval constateren we dat er geen opmerkingen vanuit het werkveld zijn. Dus daarmee sluiten we dit actiepunt voor nu. Dan hebben we nog twee actiepunten voor het team. Het opnemen van het issue referentie naar keur in de backlog en het opnemen van het issue retourbemaling. En dat hebben wij keurig in onze backlog opgenomen. Dus dat gaat in het uitwerken van het grondwatergebruik aan bod komen. Dus deze kunnen gesloten worden. Zijn er vragen tot zover? En als er geen vragen zijn, dan gaan we door met het volgende onderwerp. Ja, vergadering. Vriendelijk verzoek om je microfoon op mute te zetten als je hem niet aan het woord hebt. Ja, de sprintreview sessies. Dus we hebben, zoals jullie hebben gemerkt, de sprintreview sessie voor deze keer opgesplitst. Met deze sessie voornamelijk gericht op het grondwatermonitoring domein en de volgende meer gericht op grondwatergebruik en volgens mij ook grondwaterdynamiek, Erik, als ik me niet vergis. Dus volgende, of de sprintreview sessie van 7 juli, dus dat is komende dinsdag, die betreft grondwatergebruik, maar ook het model grondwaterspiegeldiepte. Ja, sorry, ik heb daar gebruikt de oude naam.
En ook de formatieweerstandonderzoek. Dus dat zijn de transvier registratieobjecten. Nou, zoals ik net al aangaf, hè, dat hebben we gedaan om te zorgen dat we genoeg ruimte hebben voor discussie en alle onderwerpen in een sessie van anderhalf uur, dat zou niet passen. Maar we waren wel benieuwd wat jullie reactie hierop is en of jullie daarin kunnen vinden. Of dat jullie denken van, goh, misschien is er nog een andere manier om dit op te pakken die misschien beter werkt. Ik kan daar misschien nog aan toevoegen dat er een additionele reden is, dat is meer een interne reden. Is dat wij de diversiteit aan onderwerpen die we in ons team nu behandelen. Van daaruit vinden we het ook erg prettig om wat meer ruimte te hebben om zo'n review sessie ook goed voor te bereiden. En het feit dat we nu in tweeën knippen, dat geeft ons wat meer ruimte om bijvoorbeeld maandag nog te werken aan de voorbereiding van de sprint review over de genoemde transvierregistratieobjecten. Dus het biedt ons ook een voordeel om wat zorgvuldiger voor te bereiden en dan ook een betere review sessie te hebben. Anders krijgen wij ook het gevoel van afraffelen. Ja, Ron? Ik wil er al even op reageren. Ja, ik denk dat het ook aan jullie is om goed te kijken wat er allemaal op de agenda komt en wat de verwachte discussies zijn. En daar tijd voor in te plannen. Ja, online is het vrij makkelijk inloggen, dus knippen kan in die zin vrij makkelijk. Eén probleempje is dat ik dinsdag zelf niet kan, maar goed, er zijn genoeg anderen die wel mee kunnen kijken. En via verslagen is het ook weer terug te zien. En dat is je raakt nu ook nog aan nog een additionele reden. Wij hebben het idee dat, en dat zal niet voor alle organisaties zo zijn, maar dat grondwatermonitoringsspecialisten niet per se de specialisten en de geïnteresseerden in het grondwatergebruiksdomein hoeven te zijn en vice versa. Dat zal in een aantal organisaties natuurlijk wel zo zijn, bestuursorganen en niet-bestuursorganen. Maar het geeft ook de mogelijkheid om misschien zeggen, onderling misschien wat meer werk en dus aandacht en tijd voor de brood te verdelen binnen een bestuursorgaan bijvoorbeeld. Zodat het ook een soort extra logica is om twee review sessies te hebben waarbij vanuit één organisatie verschillende mensen hun aandacht daarop vestigen. Oké. Is er nog iemand anders die iets wil toevoegen aan deze discussie? Of die nog een interessant idee heeft? Ik zie provincie Groningen, ik denk dat Sander is. Die chat is oké. Okay. Dus Sander, als je ja, dat mag was ik. De dingen aanzetten. Dat ben jij en jij vindt hem oké, okay, deze opsplitsing? Ja, zeker. Maar bij ons is het niet gescheiden, maar bij andere provincies weet ik wel. Grondwatergebruik zijn toch wat andere mensen. Ja, dus het is goed dat dat gesplit wordt. Oké, okay. Dankjewel. Nou, als er verder geen discussie of opmerkingen zijn, dan gaan we denk ik door naar het volgende onderwerp, Erik. Ja, dus tranche 3, grondwater samenstellingsonderzoek, ook bekend als GAR. We hebben twee onderwerpen. De eerste zal ik eerst kort toelichten, de lichter. De SIKB Aquo naar GAR converter. En we gaan het hebben over het begrip rapportagegrens. Dus ik ben blij dat Roeland Heuf vanuit SIKB erbij is. En Roeland, jij mag mij straks gerust ook nog aanvullen over de converter. Dus volgende slide graag. Dus we zijn al een tijdje bezig met een SIKB Aquo naar GAR converter. Met hulp van SIKB. Dus we zijn daar rond maart, volgens mij februari, maart mee begonnen. Doel daarvan is zorgen dat SIKB en Aquo bestanden geconverteerd kunnen worden naar het formaat van GAR in de Bro. Maar ook omgekeerd dat het BRO-formaat, wat uit de landelijke voorziening komt, omgezet kan worden naar SIKB 0101 en Aquo.
Het belangrijkste doel daarvan is, nou, is tweeledig. Enerzijds praktisch, gewoon een hele hoop van de labs die grondwaterkwaliteitsonderzoeken doen, die ondersteunen nu al de ECKB en aquastandaarden. Dus het is qua implementatie praktisch als zo'n converter er is, dat scheelt hun werk. Anderzijds staan de standaarden van ECKB en ACO ook op de Pastoor vlaguitlijst en moet de bureau eraan voldoen. Dus vandaar dat wij als bureau via deze converter zorgen dat er op landelijk voorzieningniveau aan voldaan kan worden. Oorspronkelijk hadden we dit technisch ingezet als een XSLT. Dat is een mooie technische term die, als je hem niet begrijpt, je gerust meteen mag vergeten. Dat doet verder niet heel veel ter zake. De conversie blijkt qua omvang wat groter dan ingeschat. Aan het start van het traject hadden zowel Linda van der Brink vanuit GNOVEM als Robin Huisman namens SKB gekeken van, nou, hoeveel werk is dit? Toen schatten we het in op ongeveer een dag of 5 werk. En dat bleek toch wat meer om meer werk in te zitten. En omdat de hoeveelheid werk van de conversie toenam, kwamen er ook wat zorgen over de performance met het gebruik van XSLT-techniek. Dus we hebben er nu voor gekozen om niet meer een XSLT te maken. Dus XSLT is zeg maar gewoon alleen een beschrijving, een technische beschrijving van de transformatie die makkelijk in verschillende implementaties is in te pluggen. We hebben er nu echt voor gekozen om hem te programmeren in een programmeertaal. En daarmee ook meteen een architectuurkeuze gedaan dat het echt een losstaande API of service wordt. Juist vanwege ook die performance. Dus dat je één centrale plek hebt om die omzetting te doen, die toch wel enige berekende resources vraagt. We willen ook als we dit programmeren dat het open source wordt. Dus dat iedereen de source code kan krijgen. Dus als iemand toch zegt van het is leuk dat er zo'n landelijke server staat, maar ik ben eigenwijs en wil het toch in mijn eigen software inbouwen, dan kan dat. Of als iemand een ander leuk project vindt waarbij dit relevant is, dan heeft hij de source code en kan daar zelf op verder werken. Tot nu toe deden we dit volledig vanuit het bureau gezien vanuit het standaardenteam. Maar nu er ook echt geprogrammeerd wordt en er een voorziening gaat komen, gaat het onder andere aan de sturing van de ketenmanager van de bureau, dus dat is Cor Gerritsma. En we hebben besloten de ontwikkeling te beleggen bij een externe partij. Dus dat gaan we niet laten programmeren door het landelijk voorzieningteam. Maar we gaan een externe partij vragen om dit voor ons te maken. Dus dat is de stand van zaken. Ik hoop dat we de converter op tijd gereed hebben voor de ketentest. Zodat we hem in de ketentest kunnen meenemen. Ik durf daar nog geen garanties over te geven. Maar dat is wel, dat zou wel een mooi streven zijn. Roeland, heb ik nog iets belangrijks vergeten? Nee, wat mij betreft niet. Volledig verhaal. Ja. Dankjewel. Zijn er mensen met vragen over deze converter? Oh. Provincie Groningen, Sander. Ja. Ik heb volgens mij in een eerder stadium al zoiets... is toen iets ontwikkeld door bijvoorbeeld Dawaco. Die hebben ons toen onze gegevens ook geconfronteerd naar ACO. Mm-hmm. Of is dit dan een soort uitbreiding? Iets extra's, iets nieuws? Want... Het is iets nieuws, ja. Ja. Ja, dus is misschien wel... Roland, ben jij daarvan op de hoogte van een converter van Dawaco? Nee, maar het is misschien wel interessant om even met Dawaco contact te leggen. Dawaco is op zich wel aangehaakt bij de beheerorganisatie van de standaarden. Maar meestal zijn het weer individuele personen. Is het mogelijk om even de naam door te geven? Wie daar, als je die hebt vanuit Groningen, dan kunnen we daar even contact mee leggen. Ik heb destijds contact met Floris Verhagen. Oké. Okay. Ja. Ja, ik stel voor dat we even contact met hem leggen. Kijken op welk onderdeel dat is. Of dat ook op de grondwaterkwaliteit is. En wat hun ervaringen zijn geweest. Want wat dat betreft is denk ik alle ervaring die er is welkom. Ja. Ik
Ik stel voor dat wij contact met ze leggen. Ja. Prima, dankjewel. Nog even een toevoeging doen, want ik denk dat Floris Verhagen is een hydrochemicus, maar een hydroloog die alles over de inhoud weet en minder over de informatietechnologische techniek. Maar ik zie dat Hans van der Laar in de meeting is. Klopt. Hans, ken jij deze beweging? Ik werk aan de WACO namens Roras Koning. Ik ben er niet op de hoogte van de inhoud van de aquo-ontwikkeling. Dus ik moet daar even helaas het antwoord op schuldig blijven. Maar mijn collega Reinhard Baas zal het ongetwijfeld weten hoe dat precies in zijn werk gaat. Die naam kwam ook in mijn hoofd op. Ik denk dat het misschien best is om via Reinhard Baas dit contact te gaan leggen. Zou je die nog één keer kunnen noemen, die naam? Reinhard Baas. Reinhard Baas? Reinhard. En ik kan jou, Roeland, als we bij deze afspreken, dat ik jou de NAW-gegevens van Reinhard toeschuif na de meeting. Dan ja. Doe jij dat contact. Yes? Ja, ja, heel fijn. Nou, dat is... Zijn er nog andere vragen over de converter of handige hints en tips? Want ik ben al blij met wat er tot nu toe heeft opgebracht. Nou, ik zie van Dick nog een andere naam, Roel Knober noemt hij. Ja, Roel Knober ken ik vanuit inderdaad de bierorganisatie, die naam. Ja. Gaan we vinden. Ja, oké. Okay. Nou, als er over dit stuk verder geen vragen zijn, dan gaan we denk ik door naar ons tweede stuk. Dus dan draag ik de presentatie over naar Anita. Ja, goedemiddag allemaal. Ik zal even mijn scherm delen voor het volgende onderdeel. Even kijken, één moment. Ja, dat is deze. Volgende agendapunt gaat over de rapportagegrens. Waarom dit agendapunt? Nou, zoals jullie weten is dat een attribuut in GAR, in het grondwatersamenstellingsonderzoek. Omdat het niet in AQO zat, dus niet in, bij SIKB in de standaard, hebben we een wijzigingsverzoek gedaan aan SIKB. Daarop kwam SIKB met feedback dat het onduidelijk was welke grenswaarde er eigenlijk precies bedoeld werd. En ook wat ermee beoogd werd in de BRO. Dat proberen we dan met dit agendapunt, proberen we daar wat meer helderheid in te geven. Dus in de volgende slides gaan we wat verder in op de twee grenswaardes die er zijn. Verder zijn er meer, maar dit zijn de twee die het meest gebruikt worden. Namelijk de rapportagegrens en de detectiegrens. Ook wel detectielimiet of aantoonbaarheidsgrens genoemd. Daar proberen we wat meer helderheid in te krijgen. We hebben, Roeland Heuf hebben jullie net al gezien van SIKB. Daar hebben we contact mee. Ze hebben er feedback van gekregen en die zal ook een aantal punten nog wat toelichten. Eerst even een stukje achtergrond. Hoe zijn we gekomen tot die rapportagegrens? In de 0.9 versie, dus dat was de versie voor de publieke consultatie, hadden we twee attributen die hierover gingen. Namelijk een meetwaarde attribuut en een rapportagegrens. Waarbij we destijds hadden gezegd van nou, dat meetwaarde attribuut, daar zit je uitsluitend de gemeten waarde in. En in het geval je een gemeten waarde hebt die onder die grenswaarde ligt, waaronder niet meer gerapporteerd wordt, dan blijft dat meetwaardeveld leeg. En dan vul je het veld rapportagegrens in. En daarnaast kun je dat veld rapportagegrens ook vullen als er wel een gemeten waarde is. En dan kun je ook dat veld rapportagegrens vullen. Daar is in de publieke consultatie is daar wat commentaar op gekomen. Namelijk dat het werkveld gewend is om te werken met dat kleine danssymbool. En dat dan één veld gebruikt werd om zowel de gemeten waarde in te zetten als die grenswaarde waar beneden die
Dus als er iets gemeten wordt beneden die grenswaarde, dat die grenswaarde dan wordt opgenomen. Nou, we hebben dat rapportagegrens genoemd. Dus er is nu maar één veld waarin zowel die gemeten waarde als die grenswaarde wordt opgenomen. Daarnaast werd er toen ook wel gezegd van die rapportagegrens, dat is nog wel een attribuut wat wel hergebruikswaarde heeft. Zoals ik al zei, we willen nu deze gelegenheid gebruiken om te onderzoeken of dat dan inderdaad de rapportagegrens is of misschien detectiegrens en wat dan die hergebruikswaarde, wat dat dan is. Nu hebben we een 0.99 versie, dus dat is de versie die na de publieke consultatie is gemaakt, dus die het resultaat is van de verwerking van de publieke consultatie. Daarin zit de meetwaarde en dat meetwaardeveld wordt altijd gevuld, ofwel met de waarde die gemeten is, ofwel met die grenswaarde. Dus die grenswaarde waar beneden niet meer gerapporteerd wordt aan de opdrachtgever. Dat hebben we in de definitie rapportagegrens genoemd. Nou, dat is dus in combinatie met het limietsymbool krijg je dan. Dus op het moment dat het limietsymbool gevuld wordt met een kleine danteken, dan weet je dat in het veld meetwaarde die grenswaarde staat en niet meer de gemeten waarde. Dus die combinatie van die twee velden die geeft dan antwoord of het een gemeten waarde is of de limietwaarde in het veld meetwaarde. En daarnaast nog apart de rapportagegrens. Ja, met daarin de grenswaarde staat nog een definitie en een toelichting. Die ga ik nu niet helemaal oplezen. Maar deze gaf wel aanleiding voor de discussie die we de afgelopen periode met SIKB hebben gevoerd. Ik wil daar nog een aantal voorbeelden aan toevoegen. Waar ook blijkt dat die termen wel door elkaar heen gebruikt worden. Of dat het niet altijd dezelfde manier gebruikt wordt wellicht. Bij IM-metingen staat een definitie van het kleine danteken. Namelijk dat het kleine danteken dat staat voor kleiner dan de laagste waarde. Detectiegrens staat er dan bij. En ook een ander voorbeeld van SIKB 0101. Daar staat, als er staat kleiner dan 0.01, dan betekent dit dat de detectiegrens 0.01 was en de rapportagegrens kan hoger liggen. Een ander voorbeeld van een meetnetbeheerder die ons gemaild heeft, een paar voorbeelden. Namelijk bij een meting van kleiner dan 0.01, dan is de rapportagegrens 0.01. Of een ander voorbeeld, een meting van 0.008. milligram per liter, bij een rapportagegrens van 0.01 milligram per liter. En dat laatste geval, dat is uitzonderlijk, gaf die meetnetbeheerder aan, maar zou wel mogelijk zijn als het lab dat uitgeeft. En nog een vierde voorbeeld, die komt ook van een meetnetbeheerder. Die geeft aan, als het boven de rapportagegrens is, dan wordt een getalswaarde aangegeven. Dus als de meting boven de rapportagegrens is. Als de meting onder de rapportagegrens is, dan wordt normaliter geen waarde aangegeven. Behalve bij sommige specialistische analyses of wetenschappelijke analyses. Dan wordt er geaccepteerd dat er een wat hogere onzekerheid is. En dan wordt bij een gemeten waarde onder de rapportagegrens wel een getal gerapporteerd. Nou, dat is soms nog met een sterretje. En alleen als het onder de detectiegrens is, wordt geen meetwaarde gerapporteerd. Roeland, jij had hier ook wat ervaring mee. Mag ik jou vragen wat jouw ervaringen met betrekking tot dit is? Ja, prima. Misschien even heel kort nog intro op mijzelf, want niet iedereen kent mij. Het is wel netjes om je even voor te stellen, heb ik altijd geleerd. Ja, hadden we eigenlijk bij het vorige agendapunt al moeten doen, maar inderdaad. Roeland Heuf, ik ben voorzitter van de technische werkgroep. Die gaat over metingen. Het model metingen is een model dat zowel onderdeel vormt van SIKB 0101, de open standaard in de bodem, als AQUO. Dat hebben wij een jaar of 8 geleden geharmoniseerd.
IM-metingen is ook opgenomen of wordt naar verwezen vanuit de NEN 3610. Dus wij gebruiken samen het model metingen voor het uitwisselen van dergelijke gegevens. Dus dat gaat over metingen, waarnemingen en dergelijke. Nou, we hebben een beheerorganisatie die wordt gevormd door SIKB en het informatiehuis Water Samen. De eigenaren, zal ik maar zeggen, van de standaarden SIKB 0101, die meer in het bodemdomein wordt gebruikt. En IAW, de eigenaar, beheerder van AQUO, de standaard die veel in het waterdomein gebruikt. En juist in dit soort gebieden, als je het over grondwater hebt, dan zit je een beetje in beide domeinen. Dus dat is voor ons de reden om dat ooit gezamenlijk te gaan beheren en te harmoniseren. Vormen dus metingen onderdeel van beide open standaarden 0101 en AQUO. En daarnaast hebben wij een centraal college van deskundigen die uiteindelijk de besluiten neemt. Dus we bespreken verzoeken tot wijzigingen, uitbreidingen in een technische werkgroep. En daarna leggen we het voor besluitvorming door aan een centraal college. Nou, wat was een beetje de aanleiding voor onze vraag? Er is we zijn natuurlijk bezig met het ontwikkelen van die converter. Om vanuit die open standaarden richting de BRO aan te kunnen leveren. Nou, dan kijk je naar wat is de scope van het GAR-domein. En dan loop je in zo'n uitwisselstandaard aan tegen één of twee veldjes die er nog niet in zitten. Nou, prima. Dat begeleiden we dan uiteindelijk netjes tot een eindpunt. Waardoor we de standaard op die onderdelen uitbreiden. Want het doel is wel dat we vanuit die standaarden de BRO kunnen bedienen. Op dit specifieke punt liepen we tegen een vraag aan. En er ontstond ook wat discussie in de technische werkgroep. Van wat wordt er nou precies gevraagd en bedoeld? Want we willen best een attribuut toevoegen. Maar dan moet wel eenduidig zijn wat het is. En daar liepen we, nou, de betrokkenen bij de technische werkgroep. Die gingen zich ook verdiepen in wat staat er nou precies in de GAR. En dat riep wat vragen op. Wat wordt bedoeld? Bedoelt men de detectiegrens of bedoelt men de rapportagegrens? En vervolgens ook van wat is dan, wat wil je ermee doen, hè, als je die rapportagegrens? Maar dat vooral om scherp te krijgen, wat wordt er nou bedoeld? Dus dat is de aanleiding voor deze vraag die hiervoor ligt. Ja, binnen het metingenmodel en 0101 maakt gebruik van het metingenmodel, is eigenlijk de gebruikelijke weg dat je een waarde, ik zag net in de chat ook een vraagje. Je wisselt een waarde uit en als een waarde beneden de detectiegrens ligt, dan zet je er een kleiner dan voor. Dus op die manier wordt dat uitgewisseld. De detectiegrens in onze definities, in onze gebruik, gaat het vaak over van dat wordt bepaald door een analyse techniek. Dat wat het apparaat kan eigenlijk. En wat een rol kan spelen zijn storingen in een matrix of verdunningsfactoren die worden toegepast waardoor een detectiegrens verhoogd wordt. Een rapportagegrens is een iets ander gegeven in onze definities. Soms liggen die vast in wettelijke voorschriften of accreditatieschema's. En dat is eigenlijk een afspraak. In de definitie van de BRO werd het een afspraak genoemd tussen opdrachtgever en opdrachtnemer. Prima. Daarbij kun je verwijzen naar bijvoorbeeld een accreditatieschema als AS3000, veel gebruikt in onze domeinen. En dat betekent eigenlijk van, nou, dat er van het lab verlangd wordt dat je minimaal die rapportagegrens met een bepaalde betrouwbaarheid kunt halen met je methode die je hanteert. Die rapportagegrens ligt veelal boven de detectiegrens. Soms geldt daar een vaste factor voor. Dus die detectiegrens is eigenlijk wat het apparaat aan kan. En de rapportagegrens is de afspraak, het apparaat moet minimaal dat aankunnen. En die rapportagegrens is ook vaak weer gekoppeld aan normen. Als een norm een bepaalde waarde heeft, ja, dat betekent dat die rapportagegrens vaak op of onder die waarde ligt. Omdat je met die techniek minimaal die laagste norm moet kunnen bepalen. Dus er zit bij ons een verschil en dat kan een tussengebied zijn. En dat zie je ook eigenlijk een beetje in die voorbeelden. Er kan een gebied zijn tussen een detectiegrens en een rapportagegrens, waarbij een rapportagegrens een vast gegeven is, een afspraak of voorgeschreven vanuit een richtlijn, en een detectiegrens, dat wat het apparaat werkelijk aan kan, met ook een bepaalde betrouwbaarheid. En geaccrediteerde labs moeten dat valideren, et cetera. Nou, die
1 en 2, dat zijn eigenlijk voorbeeldjes van hoe dat in ons domein wordt gebruikt. En dat is niet alleen 0101, maar ook maar ACRO eigenlijk wel. Ik herken daarin voorbeeld 3. Hè? Want voorbeeld 3 zegt eigenlijk van in de tweede regel van die rapportagegrens is een vastgesteld gegeven. Maar het kan best een lagere waarde opleveren, die analyse. Zolang die maar boven die detectiegrens ligt. Dus in stakeholder 3, het tweede bullet, kan het best zijn dat bijvoorbeeld de detectiegrens 0,005 is. Hè? Nou, dan is die 0,008 nog een prima meetwaarde, want hij ligt boven de detectiegrens. En de stakeholder 4, die herken ik minder vanuit ons domein. Want dan wordt eigenlijk gezegd van nou, beneden de rapportagegrens wordt niet meer gerapporteerd. Ofwel voorzien van een sterretje. In verband met een onzekerheid, waarbij ik die onzekerheid dan niet helemaal begrijp wat daarmee bedoeld wordt. Want ook voor een detectiegrens gelden bepaalde reproduceerbaarheden vanuit de accreditatie van een laboratorium. Beneden detectiegrens geen waarde, die herken ik wel weer. Dus wat ik bottom line een beetje zie is dat er voor ons was niet helemaal helder van moet het nou rapportagegrens zijn, wordt dat bedoeld en wat wil men daar dan mee doen hè, als voor qua hergebruikwaarde. En ik constateer ook wel dat er kennelijk in verschillende situaties of door verschillende labs ook nog wel wat verschillend mee om wordt gegaan. Nou, wat wij willen vanuit de standaard, als het nodig is, willen we zo zonder meer een attribuut toevoegen, maar wat we wel als voorwaarde stellen, is dat helder is van waar wordt het nou, wat wordt er bedoeld? En dat wordt denk ik ook met name bepaald door waar wordt het voor gebruikt. Dus dat is de uitdaging om daar wat helderheid in te krijgen, om dit attribuut ook op een goede manier toe te kunnen voegen. Oké, nou dankjewel voor deze toevoeging. Ik stel voor dat we de slides nog even afmaken en dat we dan terugkomen op de vraag die er dan voor ligt. Rita, mag ik even inbreken, want ik zie dat Jack aanwezig in de meeting en in de chat heeft aangegeven, naar mijn idee klopt voorbeeld 4. Dus misschien Jack daar nog een beetje toelichting op kan geven. Ja. Op hetgeen wat Roeland verwarrend vindt, om het maar zo te zeggen. Ja, nou ja. Het is sowieso een beetje verwarrend, want de detectiegrens heeft dus met de apparaat te maken. Alleen de rapportagegrens is nu juist wat wij op het analysecertificaat zien. En in het verleden zijn ook getallen binnen al die meetnetten ook gegevens aangeleverd die kleine rapportagegrens waren, maar wel boven de detectiegrens lagen. Alleen die waarden zijn minder betrouwbaar, want die rapportagegrens die wordt als... Ja, althans in de grondwatermonitoringswereld als betrouwbaar aangehouden. En dan, als je dan een waarde hebt kleiner dan de rapportagegrens, maar wel boven de detectiegrens, ja, hoe moet je die dan gaan labelen in de bureau? Want het is dan eigenlijk een indicatief getal. Kijk, en voor bepaalde studies worden die getallen wel gebruikt, maar ja. Ik denk dat het lastig is om die straks op een bepaalde manier aan te moeten leveren aan het bureau. Mag ik er even op reageren? Ja, tuurlijk. Nou, eigenlijk even allereerst voor mijn informatie. Jij spreekt vanuit ervaringen vanuit een lab of vanuit de provincie of meetnet? Provincie OMB. Sorry? Provincie of OMB. Oké. Want welk lab zeg jij levert op deze manier deze gegevens? Met zo'n tot en met 2016 heeft Alwest, die leverde dan als voorbeeld een analysecertificaat kleiner 0,1 bijvoorbeeld. Maar als wij dan de echte getallen kregen, kregen wij 0,08. Omdat dat de echt gemeten waarde was. Maar dat was dus waarde met die boven de detectiegrens lag, maar wel onder de rapportagegrens. Ja, maar als in de regel, als een lab, althans zoals ik het werkveld ken, hè? Ja. Want wij hebben een
onder andere overigens Alwest, dus we zouden dat bij hun kunnen verifiëren. Maar er zitten een 20-tal labs die gebruik maken van onze standaarden. En dat zijn zowel waterschapslabs, private labs, drinkwaterlabs. En in de regel, als er op een certificaat staat kleiner dan, dan heeft men het ook kleiner dan de detectiegrens. En de rapportagegrens ken ik niet als getal wat wordt gerapporteerd. Dat is wel een eis vanuit richtlijnen of whatever, waaraan zij moeten voldoen. Hè? In het bodemdomein wordt bijvoorbeeld veel de AS3000 gebruikt. Alles wat onder wettelijke regeling van de bodembescherming valt. Dat is het milieudomein, zeg ik er meteen bij. En die AS3000 die stelt eisen ten aanzien van de rapportagegrens. Dus dat is eigenlijk wat het lab minimaal moet kunnen presteren. En wat jij net ook zei, dat die detectiegrens veelal aan de techniek samenhangt. Maar dat betekent dus ook dat die detectiegrens in de regel onder de rapportagegrens ligt. En wat ik je ook hoorde zeggen was van dat het beneden de rapportagegrens minder betrouwbaar is. Als je het hebt over een werkelijke waarde die bijvoorbeeld onder de kleiner 0,01 en de werkelijke waarde is 0,08 en die ruwe meetwaarde wordt meegeleverd, dan snap ik wat je bedoelt. Want onder een detectiegrens neemt een betrouwbaarheid af. Want net zo goed als aan die rapportagegrens zijn er aan een detectiegrens ook betrouwbaarheidsintervals en prestatiekenmerken verbonden. Dat is een lab verplicht om te valideren. Dat vertalen ze onder andere in een meetonzekerheid. Maar een meetwaarde tussen de detectiegrens en de rapportagegrens is in mijn object of in mijn blik, maar vul mij aan als dat een andere blik beter is, is even betrouwbaar. Pas onder de detectiegrens heb je volledig gelijk dat je zegt van ja, dan kom je in een gebied met een lagere betrouwbaarheid, waarbij er nog best een meetwaarde uit kan komen. In de regel wordt die niet gerapporteerd, hooguit als er gevraagd wordt, lever mij ook ruwe data. Maar goed, als er verschillende beelden bij zijn, dan maakt het denk ik wel extra belangrijk van, en volgens mij moet je dat vooral benaderen, van wat wil je met die waarde? Als we met elkaar onderkennen dat kleiner dan detectiegrens eenzelfde betrouwbaarheid heeft als kleiner dan rapportagegrens, dan hebben we het al over wat anders. Hè? Ja, nou ja, ik heb nu even een analysecertificaat voor me. En daar staat, er wordt dus een kleiner getal kleiner 0,02 aangegeven. En het wordt dus aangegeven dat dus kleiner dan 0,02, waarbij 0,02 de rapportagegrens is. Het analysecertificaat. Oké. Okay. Dus ik wil er nog wel een keer met jou over stoeien en over sparren. Ja. Want het gaat nou even te ver in detail, denk ik. Ja. Nee, dat ben ik met je eens. Maar dat riep bij ons in ieder geval op uit een deel van onze werkgroep. En ik denk dat dat terecht de vraag was. Van ja, wat wordt er nou precies bedoeld? En ook binnen de labs, tussen labs, wordt kennelijk die terminologie niet helemaal consistent gebruikt. Maar dat voordat wij vanuit onze standaard attributen gaan toevoegen, komt wel even de wedervraag van wat wordt er nou precies bedoeld? Dat kun je uitzoeken. Maar dat geeft voor me ook wel weer de vraag van nou, wat wil men binnen de BroGar met dat, ook al is het de rapportagegrens of ook al is het de detectiegrens, wat wil men met dat getal doen? Wat is de hergebruikwaarde daarvan? Als dat een indicator is voor betrouwbaarheid van een getal, dan is dat een heel ander verhaal dan een andere vraag. Zullen we de slides nog even vervolgen en dan aan het eind even terugkomen op deze vraag? Erik, als er dingen in de chat zijn, moet je me even helpen, want ik zie dat mijn chatvenster op een of andere manier niet goed bijwerkt. Dus je moet ervan uitgaan dat ik geen vragen in de chat kan zien. Er zijn nog geen andere vragen gesteld. Dus ik stel inderdaad voor om de presentatie even door te lopen en af te maken. En dan te komen tot iets van een summary, misschien wel inderdaad tot iets van een vervolgafspraak om nog verder te praten. Want ik voel een beetje aan mijn theewater dat dit het uitwisselen van beelden is. Dat is helemaal prima.
En een oplossingsrichting misschien nog niet voorhanden lijkt op dit moment in deze sessie. Maar daar komen we dan in het vervolg uit. Ga je, maak je slides af. Oké. Kijk hoor. Ja. Nou, dit is eigenlijk een conclusie die we net ook gezamenlijk hebben getrokken. Dus als een staat kleiner dan en dan een bepaalde waarde, dan is dat blijkbaar soms een rapportagegrens. Of wordt die rapportage genoemd, of is er rapportagegrens. En in sommige gevallen, bij andere labs, gaat het dan om de detectiegrens. Nou, dat maakt dan, als we dan nu de vertaling maken naar dat aparte veld rapportagegrens. Hè, dus eigenlijk ging deze discussie nog vooral wat er dan in dat veld meetbaar staat. Maar we hebben ook gezegd dat het apart vastleggen van de grenswaarde, dat ook waarde geeft. En dus door deze discussie, Roeland heeft dat ook al uitgelegd, ontstond een beetje de vraag van over welke grenswaarde hebben we het dan? Nou, wat is daarbij belangrijk? Nou, wat is er haalbaar in de praktijk? Wat wordt er nu vastgelegd? Welke grenzen? Maar vooral ook, welke van die grenswaarden heeft dan hergebruikswaarde en waarom? Nou, nog even op een rijtje. De rapportagegrens, dus dat is de laagste waarde die een lab moet kunnen rapporteren. En vaak wordt die grens ook vastgelegd in accreditatieschema's en accreditatie-eisen. En daarnaast hebben we dus die detectiegrens of aantoonbaarheidsgrens, detectielimiet. Hier staat die feitelijk gerapporteerd wordt. Dat is, moeten we dan misschien concluderen, niet altijd het geval. Maar in elk geval bij sommige labs is het de detectiegrens die feitelijk gerapporteerd wordt. In elk geval is deze grens afhankelijk van het apparaat en de techniek. Maar ook van het monster zelf. Dus als het monster verdund moest worden omdat er de concentratie te hoog was. Dan leidt dat tot een verhoogde detectiegrens. En in sommige gevallen zelfs een detectiegrens die nog hoger is dan de rapportagegrens. Vanuit de praktijk, Roeland, zou jij deze weer even willen toelichten? Nou ja, op zoek naar het getal als het de vraag is, lever de rapportagegrens aan, dat kan. Die vraag hebben we gesteld. Dat is dus in beginsel een vast getal. Toevoeging wordt niet altijd gehaald, dus het kan zijn dat die niet gehaald wordt. Dat wordt ook altijd vermeld op het certificaat. En de detectiegrens, die wordt in de regel niet als apart getal gerapporteerd. Want die is ook afhankelijk van wat factoren, zoals ik net zei. En je kent hem dus eigenlijk pas, je weet pas wat de detectiegrens is als die meetwaarde eronder ligt. En dan wordt die getoond met een kleiner dan. Dus als de meetwaarde beneden de detectiegrens ligt. En anders wordt die niet als apart getal gerapporteerd. Nou, dan komen we bij de slotvragen. En wat Erik zei, misschien moeten we. Ik weet niet hoeveel tijd we nog hebben, Erik, om dit toch af te maken. Maar wij zijn dus in elk geval benieuwd. Stel, je hebt een meetwaarde waar staat kleiner dan 0,01. En of een ander geval, stel er is wel een daadwerkelijke waarde gemeten. Welke grenswaarde is er dan aanvullend interessant? Welke grenswaarde heeft er hergebruikswaarde? En dan zijn we natuurlijk ook benieuwd waarom dan. Zoals Roeland al aangaf, ook in de discussie is dat dan inderdaad de grenswaarde die we zoeken. Dus als er nu mensen zijn die hier nog iets van vinden, dan horen we dat graag in de chat. En dan kunnen we misschien ook nog voor een toelichting nog even die mensen, niet in de chat, maar gewoon even live vragen. Dus is er iemand die nog iets aan te vullen heeft, hier een mening over heeft? Iemand die in het werkveld werkzaam is? Ja. Ja. Wat wel eens gedaan wordt met zulke meetwaarden is dat 0,07 of dat er 70% van die waarde wordt genoemd. Dus maal 0,07 of dat de helft wordt genomen.
Er is niet echt een standaard volgens mij, maar dat wordt wel eens gedaan. Kun je dat nog een beetje toelichten? Wel... Ja. Ik weet niet dat ik het helemaal begrijp. Het is beneden... Het is beneden die detectie, die grenswaarde, zeg maar. Okay. Dus je weet niet precies. En er is ooit door onderzoek aangetoond. Al die waarden die beneden die grenswaarde, die 0,01 zitten. Hoe dat verloopt. En dan schijnt het toch dat. De meeste meetwaarden dan dicht bij die 0,01 zitten. Ik herken die. Daar nemen ze 0,7 factor. Sorry, excuus. Ja, sorry. Ja, ik herken die 0,7 factor, maar die komt ergens anders vandaan. Het moment dat je toetst tegen een norm, hè, dus stel de norm is een bepaald getal, en je hebt een waarde die kleiner is dan 0,07, of kleiner dan de detectiegrens, dan pas je daar vaak een correctiefactor op toe. Dus het moment dat er een kleiner dan is, kleiner dan de detectiegrens, dan gebruik je voor de toetsing 0,7 maal dat getal. Daar herken ik hem van, wat je zegt. Oh ja, oké. Okay. Ja, daar was ik niet zo op de hoogte. Dat, ja. Zo, ja. Ik is alleen de 0,7 wel eens gebruikt. Ja. Dankjewel, Sander. Maria van Vliet geeft in de chat aan dat ze het eens is met Jack. Dat meestal de rapportagegrenzen worden geleverd en dat er over afspraken worden gemaakt. Maar ze geven tegelijkertijd ook aan dat waarden tussen detectie en rapportagegrenzen interessant en bruikbaar zijn. Mariel, wil je dat? Mag ik het aanvullen, Erik? Ik ben niet van de provincie natuurlijk, maar van TNO. Maar wel veel met provinciale meetnetten gewerkt. Daar kan een van de provinciale meetnetbeheerders misschien wat over zeggen. Ze hebben natuurlijk gezamenlijk contacten met die labs. Dus ik verwacht ook dat ze met dezelfde type gegevens aan het werk zijn. Dus dat we niet per provincie hoeven uit te zoeken wat heb je nou gekregen, zijn het rapportagegrenzen of detectiegrenzen. Omdat daar met AO West of met de andere labs waar ze mee hebben gewerkt, op dezelfde manier de data zijn aangeleverd. En zelf in onderzoeken waar ik met grondwaterkwaliteit data aan de slag ga, vind ik ook waarden onder detectiegrens krijg ik soms aangeleverd. Maar dat is echt specifiek, daar moet je nog maar vragen. Dat levert natuurlijk niet graag uit. De nonsense data zijn ook interessant om mee te kunnen nemen in je analyses, maar dat gaat te ver voor de pro, denk ik. Ja, ik denk dat inderdaad... Mag ik even een aanvullende vraag zijn, want wat mij integreert in deze discussie is dat gebied tussen detectiegrenzen en betrouwbaarheid, of en rapportagegrens, ja. Dat daar, zoals Jack hem ook formuleerde, dat die gegevens minder betrouwbaar zouden zijn. Wat volgens mij een soort crux is, want Roelands geeft aan dat dat niet zo is. Alles wat dan onder die detectie ligt, daar begint de betrouwbaarheid een rol te spelen, maar daarboven niet. Ik denk dat Roelof gelijk heeft dat hij. Ik zou nog eens moeten kijken, Jack, wanneer dat sterretje er nou wel of niet bij staat. De aantoonbaarheidsgrens is volgens mij de kleinste grens die ze met een bepaalde redelijke statistische waarschijnlijkheid kunnen meten. En die bepalingsgrens die ligt hoger. Dus die is betrouwbaar genoeg om te kunnen uitleveren. En volgens mij moet iemand van een lab, die twee dingen zijn hele vastgelegde definities. Dus we zijn er nu heel erg over discussiëren, maar ik denk dat je dat heel goed uit kan schrijven of op kan zoeken uit stukken. De atoomuitgrens is volgens mij statistisch betrouwbaar genoeg om te kunnen leveren. Ligt aan die matrix en aan je meetapparaat. En je bepalingsgrens, je atoomuitgrens, is iets dat ze minimaal goed moet kunnen meten. Volgens mij komt het overeen met de rol op zee. Maar kijk, we kunnen dit scherper definiëren, hè? Maar bottom line, die wens om die rapportagegrens op te nemen in de BRO, die is ergens vandaan gekomen. En dat betekent, als er een wens is om dat expliciet als apart getal, hè, in de BRO-GAR op te nemen, kwam bij ons de wedervraag, wat wil je daar dan mee doen? Hè? Welke betekenis geef je daaraan? Want het vraagt iets van de labs, want het wordt nu niet standaard uitgewisseld. Dus dat betekent dat
al die laboratoria die metingen doen, die moeten dat apart gaan inregelen. Wij moeten onze standaarden erop aan gaan passen. Ze kunnen het wel hoor. En het is ook geen probleem om dat te doen. Maar als je dat binnen de keten moet gaan organiseren, dat betekent ook wel dat je dat met een doel wilt doen. En dat doel wil ik uitleggen. Dus ik wil uit kunnen leggen van waarom wil je die rapportagegrens in de bro registreren? Wat ga je daar vervolgens dan qua hergebruikwaarde mee doen? En dat, daar mis ik wat in. Ja. Ik stel voor om hem op dit moment even te gaan sluiten. En nog even kijken naar wat er nog op de chat langskomt. Want Ronnie geeft nog wat aan en Gerard van Rijzen. Dat zal ik nog even oplezen, omdat niet iedereen blijkbaar de chat kan zien. Mijn voorstel is eigenlijk dat er misschien in een vervolgoverlegje, misschien dat Anita dat daar de hand in kan nemen om daar, dat te gaan organiseren met een aantal specialisten die zich nu ook hebben geroerd en die bepaalde beelden kunnen aandragen in een apart overleg hierover verder richting een convergentie gediscussieerd kan worden. Is dat een idee? Ja, ik vind dat op zich prima. Ik denk ook dat het goed is om dat te doen. Want ook binnen onze achterban riep dit gewoon vragen op. Dus ik denk dat je wel die vragen moet beantwoorden. Betekent wel dat wij het nu nog even parkeren qua opname in de standaard. En wij hebben een ritme van 1 keer in het half jaar. Dus dat betekent wel dat dit specifieke attribuut, wat het ook uiteindelijk precies wordt en met welk doel, nog even niet in de standaarden van 0101 en AQUO worden opgenomen, totdat er helderheid is over wat is precies de wens, wat wordt er precies bedoeld en ook wat wil men er vervolgens vanuit de bro mee doen. Als je het registreert in de bro, moet het een doel hebben. Want men vraagt natuurlijk altijd heel veel, maar de vraag is toch altijd wel terecht, denk ik, om kritisch te kijken van wat je ergens in opneemt. Van wat wil je er vervolgens mee doen? Ik stel vast dat jij aangeeft dat, dat je er enige druk op wilt hebben om hier met z'n allen uit te komen. Oftewel op korte termijn dit nog even proberen goed uit te kouwen en daar een conclusie op te trekken. De CCGD heeft afgelopen vrijdag dit voorstel op zich om die rapportagegrens op te nemen geaccepteerd. Maar wel mits er helderheid is wat daarmee bedoeld wordt. En alle wijzigingsverzoeken die vorige week vrijdag zijn geaccepteerd in het CCGD, die worden binnen nu en een week in het model verwerkt en gepubliceerd. Dus ik heb heel praktisch gezien ook niet de tijd om nog een week de tijd hiervoor te nemen. Maar goed, het is ook de vraag of het heel erg is hoor. Het is geen verplicht veld in de bro. Het betekent alleen dat je die, als het uiteindelijk dit wordt, die rapportagegrens, met een duidelijk doel, dat je die nog eventjes niet via de converter kunt uitwisselen tot de volgende update. Ja, de volgende update is over een half jaar, dus zo. Ja, maar de wettelijke verplichting van het gebruik van GAR gaat ook pas per 1 januari in. Ja. Dus oké. Nou, laten we dat dan doen. Dan denk ik, dan jagen we geen mensen op de kast die vragen hadden en een verzoek aan ons verzochten. Geef eerst die helderheid. En laten we dan proberen, en dan hebben we ook gewoon daar even de tijd voor, om die helderheid met elkaar te scheppen. Van wat is de... Wat is de waarde die men wil? Wat wil men daarmee doen binnen de bro, hè? Qua hergebruik? En ik zie ook van Gerard van Rijzen nog wat andere definities. En die noemde jij ook, Marielle. Je hebt ook nog de aantoonbaarheidsgrenzen, de bepalingsgrenzen. En dat is best een veelkleurig iets, laat ik het zo zeggen. Ja, het zijn andere termen voor hetzelfde, dus dat moeten we even goed opschrijven. Ja, precies. Oké. Ronnie Hollebrand om ook een discussie door te zetten naar het platform meetnetbeheerders. Om daar een consensus, maar één beeld van te krijgen vanuit de provincies. Dus, ja, lijkt me goed. En als wij daarbij aan kunnen haken vanuit onze standaarden, heel graag. Goed.
Kunnen we dat dan nu afsluiten en afspreken dat we daar toch wel op korte termijn, want ik denk niet dat het verstandig is om dat weer te laten rustig te gaan rusten. Nee. Nu hebben we een beet gepakt en nu vindt er wat informatieuitwisseling plaats. En misschien dat er wat, ergens volgende week of de week daarna, in ieder geval in onze komende sprint, om daar met z'n allen een eensluidend beeld op te krijgen. Ja, en ik denk ook goed is de labs die dus analyseren in het kader van het grondwater meetnetten daar ook nadrukkelijk bij te betrekken. Natuurlijk een goed idee. Ja. Ja. Oké. Okay. Nou, prima. Okay. Organiseren. Dankjewel, Roland. Ja, dank allemaal voor de inbreng op deze issue. Zal ik hem terugnemen om de volgende... Ja, ik heb hem weer vrijgegeven volgens mij. Vrijgegeven. Dan stappen we over naar monitoring netten. Kijk hoor. Niet een goede pak. Wie? Laatste onderwerp. Nou, na een vooruitkijk. Nee, we hebben nog twee kleine onderwerpen daarna. Dat gaat over grondwatermonitoring net, hè? Ook Trans 3, ook het grondwatermonitoring domein. We willen even twee dingen kort behandelen. De eerste is de issue met betrekking tot de relatie tussen GAR / GLD met grondwatermonitoring net. De beoogde werkafspraak, zoals die we zeggen in het werkveld nu ook wel rondzinkt. En het andere is de nasleep, laten we even zeggen, van de workshop die Ronnie Hollebrands heeft georganiseerd met betrekking tot het goed uniform vastleggen van monitoringnetten. Beide behandelen we eigenlijk kort. Ten aanzien van die relatie en de behoefte die daarover is uitgesproken, en dat is ook in de DBG besproken, wat het programmabureau heeft gezien is dat er van meerdere kanten behoeften zijn uitgesproken om de standaarden aan te passen op korte termijn, hè, middels werkafspraken. Niet alleen in dit geval, maar ook bij booronderzoek geldt dat een aantal zaken. Eigenlijk is er is goed gekeken naar het proces, de procedure ten aanzien van werkafspraken. En dit is heel in het kort de procedure die binnen het programma is afgesproken. En dat behelst dat we stapsgewijs door zo'n uitgesproken behoefte heen gaan. Er gaat een intake, dit is een generieke procedure. Dat geldt dus voor alle behoeftes die zijn geventileerd. Sprake van een intake gesprek, overleg, om scherp te krijgen met z'n allen wat de behoefte eigenlijk is, om die functioneel te beschrijven. Waarbij er een toets op draagvlak gaat plaatsvinden. Is dat één stakeholder die iets wil of is dat een hele grote groep? Dus ook een toets op juridische toelaatbaarheid van de naar voren geschoven behoefte om aanpassing van de gegevensinhoud. Vervolgens gaan we met behulp van die beschrijving en de uitwerking daarvan een impactanalyse uitwerken. Wat is de technische uitwerking? Hoe haalbaar is het? Wat is de voor's en de tegen's in financiële zin. En dat leidt dan tot een besluit door de bureauprogrammamanager, door Martin Pierceman. Een behoefte kan uiteindelijk leiden tot inderdaad een onderkenning dat er een gegevensinhoudelijke wijziging nodig is. Maar het zou ook kunnen, en soms gaat een behoefte ook niet eens over een gegevensinhoudelijke wijziging, maar betreft dan eigenlijk meer een technische implementatievraagstuk. Het zou ook kunnen dat er op basis van een behoefte een functionele oplossing gaat worden geboden. En die wordt dan vervolgens geïmplementeerd. En bij die gegevensinhoudelijke wijziging, en hier zie je ook terug dat het een zorgvuldig proces aan vooraf dient te gaan, bij die gegevensinhoudelijke wijziging, van de cataloguswijziging, dan is het de bedoeling om alle stappen die nodig zijn om de ministeriële regeling, waarin de catalogus in terecht komt, om die te gaan te doorlopen. Dus ook een publieke consultatie. Dat heeft zijn tijd nodig en beoogd wordt dan om alvast in het bronhouderportaal, dat is het BHP bronhouderportaal, in verband met de snelheid van de gegevenslevering die er moet plaatsen, al functionaliteit te maken, waarmee de gegevens dan al in de aangepaste gegevensinhoudelijke vorm geregistreerd kunnen worden in het bronhouderportaal, vooruitlopend op de aanpassing in de landelijke voorziening. Want die wordt pas aangepast
na de inwerkingtreding van de aangepaste ministeriële regeling. Dus de doorlevering van de gegevens naar de landelijke voorziening vindt dan ook pas op dat moment plaats. Nogmaals, dit is de algemene procedure die er geldt voor het verwerken van gegevens inhoudelijke behoeftes die zijn uitgetrokken. Dan, hoe zich dat dan reflecteert op de issue relatie GAR, GLD met GMN. En dan zeg ik erbij dat de penvoerder van namens de stakeholders, Nanko de Boer, op dit moment met vakantie is. Die is er vandaag ook niet bij. Dus we hebben ook besloten om verder inhoudelijk niet op dit issue in te gaan. Omdat dat niet echt gepast is bij afwezigheid van de penvoerder die het probleem met ons heeft besproken. De behoefte is, nogmaals, is al opgevoerd in de DBG Grondwater op 6 mei. Nanko de Boer is de penvoerder van. We hebben het proces, zoals ik net kort heb aangegeven, is ook van tevoren met Nanko doorgesproken door Ruud Boot, de procesmanager. We hebben 22 juni, dus verleden week, het intakegesprek gevoerd. Dat is gedaan onder leiding van Viana Achthoven, de beheerder, product owner van de beheer van de standaarden. Dus, want eigenlijk zien we dat dit thuis hoort onder beheer van de standaarden. Het intakegesprek is gevoerd met Nanko. En op dit moment is de uitwerking daarvan en het bekijken van de impact is in uitvoering. Dat is nu de status. En meer kunnen we, nogmaals omdat Nanko er ook niet bij is, kunnen we nu niet overdragen aan jullie op dit moment. Dus dat verdere ontwikkelingen van daar, die zullen in de volgende sprintinterview worden besproken. Leidt dit tot vragen? Even kijken of ik de chat terug kan zien. Ik zie nog geen vraag op de chat, Erik. Okay. Hoe niet? Het mag ook gewoon in persoon. Ja, het mag ook mondeling. De microfoon openzet. Zo, nu niet, dan ga ik door met het volgende punt. En Ronnie is gelukkig wel in de meeting, dus die kan mij aanvullen zo nodig. Als gezegd, voortrekkende rol van de provincie Zeeland is er een workshop met een aantal mensen, met name vanuit de provincies, heeft er plaatsgevonden op 18 mei al, dat is al een tijdje terug. We hebben daar de vorige sprintreview hebben de conclusies van die workshop over hoe monitoring netten vastgelegd zou moeten worden. Dat ging met name over de kwalitatieve monitoring netten van de provincie en de KNW, de kaderligging grondwater monitoring netten. Ronnie heeft in de tijd van deze sprint 34, heeft hij een verslag opgestuurd naar de deelnemers. Vorige week hebben we nog even contact gehad, of begin van deze week. Daar zijn door de deelnemers geen opmerkingen binnengekomen. We hebben elkaar vastgegrepen om te kijken hoe we daar vervolg aan kunnen geven. Met het oog ook op de naderende ketentest. Het zou mooi zijn om daar misschien vanuit Zeeland mee te doen in die ketentest. Om met ook het kunnen genereren van de brondocumenten, de berichten. Voor zowel grondwatermonitoring net als ook GAR. Maar de provincie Zeeland is erg druk met de puttenmigratie. Het idee is wel om de GAR en GMN bureauberichten vanuit een open Postgres SQL omgeving te gaan maken. De database omgeving die zij in ontwikkeling hebben. En om iets te doen met open source GIS om de meetpunten te gaan visualiseren. En tegelijkertijd vragen ze zich ook af of er misschien een marktverkenning hiervoor nodig is. Ronnie, als jij hier aanvulling op hebt, dan hoor ik er graag. Of dat je zegt van, ik zie dat toch anders. Ik heb mijn microfoon even aangezet. Met het tweede puntje wat het verslag betreft. Het is een vorm van een verslag wat ook tevens een soort groeidocument is. Om binnen het werkgroepje wat discussie te hebben, aanvullingen, nieuwe inzichten. Alleen de tijd gaat snel, dus ik denk dat iedereen een beetje andere achterstanden ook wegwerkt nog net voor de zomervakantie.
Wij wilden er wel deze zomer nog wel praktisch mee aan de slag gaan om wat nu in onze GIS-omgeving zit, om dat te koppelen aan onze Postgres-omgeving. En om te kijken hoe dat op een bepaalde manier dan mee kan in die ketentest. Het is geen groot dataset. Je moet het net even doen en even de tijd daarvoor hebben. Dus in september weten we wellicht wel of in de loop van augustus hoe we op een bepaalde manier in de ketentest mee zouden kunnen draaien. Om te kijken of dat een beetje loopt met betrekking tot net en wat de eventuele complicaties zijn. Ja. En waarom komt dit nu in deze sprintreview terug? Hè? Want het is iets waar in principe de provincies mee bezig zijn. Maar wij hebben eigenlijk aangeboden om, als dat nodig is, om hier van dichtbij op mee te kijken en zo nodig te ondersteunen. Als het gaat om het samenstellen van de brondocumenten en het goed snappen van de gegevensinhoud, zowel voor GAR als voor GMN. Dus dat is de deur staat open, dat heb ik Ronnie ook een aantal keren gezegd, om hierin in mee te werken. Dus vandaar dat het ook dit moment in de sprint review inbrengen. Om ook andere aanwezigheid de gelegenheid te geven om misschien, als ze geïnteresseerd zijn, om hierop aan te sluiten. En misschien ook samen met Zeeland deze route te volgen. En als gezegd, het idee is toch om in komend najaar om het resultaat daarvan in te brengen in de ketentest. Om te kijken of het dan ook allemaal in de keten gaat lopen. Er zijn hier vragen over. Misschien een vraag van mij, Frank. Ronnie, als ik het goed beluister, zeg jij de komende paar weken is het niet waarschijnlijk dat ik hier direct mee bezig ben. Het zal eerder in augustus zijn. Voor mij geldt het wel, maar mijn collega meetnetbeheerder probeert er in de zomer wel op door te zetten. Alleen, dat is even lastig om te kijken van het lopen meerdere klussen tegelijk. Dus het is een beetje lastig om aan te geven wanneer we daar precies mee aan de slag kunnen. Ik denk dat het het is een actie die gewoon moet gebeuren, maar staat denk ik verder enigszins los van de verdere doorontwikkeling van de BRO. Want het registratieobject is gewoon gedefinieerd voor net. En de kunst is om dat op een slimme manier te vullen en om daar ook onderling nog een discussie over te hebben. Nou, en ik denk dat er vooral in augustus, september, zodra die ketentest start, die discussie ook moeten gaan voeren. En als wij in die tussentijd wat geoefend hebben, denk ik dat we dan stof hebben om ter bespreking mee te geven. Ja, dus ten overvloede nogmaals. Dus als jullie een sessie hebben waarin je bezig bent met oefenen, wij haken graag aan om te helpen. Uiteraard, ja. We houden van contact ook met het werkgroepje. Ja. Oké, dankjewel. Dan gaan we door naar de laatste twee onderwerpjes. Zal ik deze doen, Frank, en dan sluit jij af met de vooruitblik? Ja, dat is prima. In rood staat onderaan aangegeven dat wij dus komende dinsdag een sprintreview hebben gericht op de transferontwikkelingen. Deze slide laat zien dat we de scope documenten versie 0.9, die volgen uit het verwerken van de review die we op eerdere versies hebben gehad, waar we van een aantal van jullie en van de mensen van de domeinbegeleidingsgroep review commentaar op hebben gehad. Dat heeft geleid tot verwerking, heeft geleid tot de versies 0.9. Dat zijn de versies die de governance verder ingaan. Die worden via de DBG aan de programmabegeleidingsgroep en stuurgroep ter goedkeuring aangeboden. Maar die zijn ook voor jullie en natuurlijk voor iedereen beschikbaar. Ze staan op GitHub onder deze URL's. Het betreft dus het scope document voor het model grondwaterspiegeldiepte model. Eerder heette dat dan grondwaterdynamiek. Dat zijn de nieuwe vormen van de grondwatertrappenkaart van Altera, Wenner. Het scope document van formatieweerstandonderzoek. Dat zijn ook aan de zoutwachtermetingen, maar het is meer dan zoutwachtermetingen. Het zijn geomkabelmetingen, zoutwachtermetingen, maar het zijn ook EM-metingen in een monitoringbuis.
dat formatiewisselonderzoek, dat kon je in het scope-document gevat, staat ook ter beschikking. En het scope-document voor grondwatergebruik, het hele domein, het beslaat twee registratieobjecten, staat ook op de hier aangegeven link. Vraag je, Erik. Is het misschien goed om voor die drie onderwerpen een tijdstip te noemen? Want ik kan me zo voorstellen dat dit drie uiteenlopende onderwerpen zijn, die ook door verschillende personen weer bijgewoond gaan worden. Dus die diversiteit op die we deze middag is weer totaal anders dan... Dat klopt. Heb je denk ik een goed punt. We zien het nu zo dat er een half uur bij wijze van spreken ruimte is voor de drie onderwerpen. Ik denk dat we voor formatiewisselonderzoek en grondwatergebruik zeker wel een half uur kunnen vullen. Wat ik van Jan-Dirk Bulens van Wenner begreep is dat de voortgang in het grondwaterspiegeldieptemodel, de uitwerking daarvan, dat die nog in de kinderschoenen staat. Dus die had wat minder te vertellen komende dinsdag. Als we het dan zouden doen, dat we bij deze afspreken, dat we beginnen met formatie-weerstandonderzoek, het eerste half uur. Dan de tweede half uur grondwatergebruik. Dus van half vijf tot vijf grondwatergebruik. En het restant gebruiken voor grondwaterspiegeldieptemodel. Is dat een goed voorstel? Ja, wat mij betreft wel. Ik had al aangegeven, zelf kan ik er dan niet bij zijn, maar... Nee. Ik denk dat voor degenen die zich aangemeld hebben wel interessant is om te kijken op welk moment hun thema aan de orde komt. Ja, dus nogmaals, we beginnen met formatie-weerstandonderzoek. De tweede half uur is grondwatergebruik en de derde half uur is model grondwaterspiegeldiepte. Een goede toevoeging. Dankjewel, Ronnie. Andere vragen? Zo niet. Frank, mag jij de laatste slide behandelen? Nou, volgende sprint. We zullen verder werken aan de converter. We gaan ook de werkafspraak met Namco bespreken als die weer terug is. En voor Transvier gaan we inhoudelijk lekker aan de slag. Dat zal ook aanstaande dinsdag verder worden toegelicht. Dus we zijn nu vooral in meerderheid gefocust echt op de Transvier-registratie op objecten. Formatieweerstand, onderzoek, grondwatergebruik en model grondwaterspiegeldiepte. Ik heb nog één laatste toevoeging. Ik zal maar vast even in de chat zitten. Voor degene die het nog niet weten. Maandag start de publieke consultatie voor de aanvulling op de bodemkaart. Dus de bodemkaart is een model van Wenner, Wageningen. Die staat nu al in productie, maar er komt een aanvulling op. En dat is de eerste publieke consultatie uit tranche 4. Dus via de bijgesloten link kan je de informatie daarover vinden. En vanaf aanstaande maandag staan de documenten online. En kan je via het webformulier op de website van het bureau reageren. Dus de consultatie loopt tot en met 31 augustus. Dat is 8 weken. Normaal gesproken doen ze 6 weken. Maar vanwege de vakantieperiode hebben we er 2 weken extra aan geplakt. Dus nou, ik hoop dat er veel mensen zullen reageren. En volgens mij zijn we daarmee aan het einde van deze sprintreview. Dat denk ik ook. Dus ik wil jullie allen hartelijk danken voor jullie komst, denk ik. Erik, wil jij nog wat? Nee, ik zei, als mensen nog wat te vragen hebben, dan mag dat nu. En anders allemaal hartelijk dank namens mij. Oké, tot ziens. Ja, tot ziens weer. Tot ziens.